Een lokale krant die berichten weigert te plaatsen die ze niet vinden passen bij hun geloofsovertuiging. Onacceptabel vinden ze in Capelle. Koersverandering leidt tot een potentiële censuur. Een filter waar je eroverheen kan gooien. Nou, daar scheiden onze wegen. En verder in het nieuws vandaag. De ijzeretende bacterie lijkt alleen in zeilzaten te zitten. En in de Zeelandhallen komen 320 vluchtelingen. Goedenavond. De aankondigingen van toneel- of muziekvoorstellingen en überhaupt alle evenementen op zondag. De lokale krant De Scheldepost wil ze niet langer plaatsen omdat ze niet vinden passen bij hun geloofsovertuiging. En nu twijfelt de gemeente Capelle, die veel adverteert in de krant, of ze dan nog wel zaken willen doen met de uitgever. Dus het is niet acceptabel, nee. Als we daarop inzoomen, en we hebben die duiding ook gekregen, dat gaat ver. Wij staan voor Capelle voor een pluriforme samenleving met alle kernen. Maar toch ieders belang en identiteit ook mag worden gewaarborgd. Nou, en dat gaat toch wel aan beperken. Er wordt een censuur overheen gelegd en dat is het grootste probleem. De uitgever laat in een reactie weten dat ze de bemoeienis van de gemeente veel te ver vinden gaan en dat de gemeente niks te zeggen heeft over een privaat bedrijf. Hij is ondernemer en wij hebben een contract met hem en dat contract leeft hij na. Maar als wij dan stukken publiceren die informatie geven met eroverheen misschien ook een stukje promotie en daar legt hij de grens. Als er promotionele activiteiten zijn, dan gaat hij een filter eroverheen gooien. En dat is voor ons een grens die overschreden wordt. Ondanks de oneenigheid komen beide partijen woorden tekort om uit te drukken hoeveel respect ze wel niet voor elkaar hebben. En daarom komt er ook nog een vervolggesprek in oktober. Hoewel de gemeente weinig fiducie heeft in een heel andere afloop van die gesprekken dan tot nu toe. En daarom bereiden ze zich hier in het gemeentehuis alvast stilletjes voor op een andere oplossing voor de gemeenteberichten. De ijzeretende bacterie die eind vorige maand werd aangetroffen in de jachthaven van Zelzaten en daar enkele schepen ernstig beschadigde, heeft zich niet verder verspreid door het kanaal van Gent naar Terneuzen. Dat meldt havenschap North Seaport na eerste onderzoek. Bovendien levert de bacterie geen gevaar op voor de volksgezondheid. Wel laat het bedrijf weten dat aanvullend onderzoek nodig is om de oorzaak van de bacterie te achterhalen. In de Zeelandhallen in Goes komt definitief een noodopvang voor 320 asielzoekers. Nog deze maand moeten de eerste vluchtelingen er worden opgevangen. De noodopvang in Goes is voor reguliere asielzoekers en niet voor de Afghaanse vluchtelingen. De bedoeling is dat de locatie 6 maanden open blijft met een eventuele verlenging van nog eens 6 maanden. De gemeente Sluis heeft zo'n 450 reacties gekregen over de kwestie rondom de verhuur van woningen aan toeristen. De reacties komen van inwoners, bedrijven en organisaties die allemaal wat vinden van de voorgestelde nieuwe regels. De gemeenteraad wil het aantal dagen dat een huis per jaar aan toeristen verhuurd mag worden vaststellen op 120. De discussie is of dat niet veel te veel is. Oud-medewerkers van de montageafdeling van De Schelde kwamen vandaag voor de laatste keer samen in hun vroegere werkplaats, de Lasloods in Vlissingen. De verhalen worden steeds sterker. Hoe ouder dat de mensen worden, en daar geniet ik van. Hè? En mist u die tijden? Af en toe wel. Wat mist u er dan aan? Het kleppen. Het was een ruw bedrijf. Want mijn vrouw, als ik s'avonds thuis kwam, dan mocht ik een kwartier schelden en tekeer gaan en dan kreeg ik een borrel en dan was het afgelopen. De reunie stopt omdat de jaarlijkse bijdrage van hun oude werkgever vervalt en de groep steeds kleiner wordt. En wat staat er vandaag op het programma? Wat gaan jullie doen? Nou, met het treintje rond, dat weet ik. En eten, dat is het belangrijkste. Het eten. Straks in deze uitzending. Het politieke jaar is weer begonnen. Wat worden de hete hangijzers? Maar eerst het verhaal van Marco Stro uit Oost-Soeburg. Een trotse veteraan. Maar het duurde nog jaren voordat hij dat gevoel van trots had. Om begrip en aandacht te vragen voor militairen die op missie zijn geweest, begon hij een website voor en over veteranen. Want als je dat eenmaal bent, dan blijf je het voor altijd. Wie is Marco Stro? Om te beginnen vader, echtgenoot, schrijver, zorgmedewerker, veteraan, ex-militair.
niet echt helemaal erg militair, maar ik ben tegenwoordig ook natrasmilitair. Oftewel een heel veelzijdig persoon. In de jaren 90 was Marco beroepsmilitair en werd 2 keer uitgezonden naar het voormalige Joegoslavië. Vorig jaar startte hij met een website. Soms voelt het alsof mensen nog steeds niet helemaal weten wat ons aandeel aan vrede en veiligheid is geweest en nog steeds is. Het is eigenlijk gewoon, als de militair ben je eigenlijk een soort van niet opvallend aanwezig in de maatschappij. De overstromingen van een paar weken geleden, ook militairen werden daarbij ingezet. En zo zijn er heel veel voorbeelden waarin het toch wel heel erg handig is dat er militairen zijn die niet zeuren, maar gewoon doen. Over de naam van de website hoefde Marco niet lang na te denken. Ik denk, ja, ik ben best trots op mezelf en op het veteraan zijn. En ik vind dat we dat allemaal best wel mogen zijn. Trots veteraan, het was eigenlijk een appeltje eitje. Dat trotse probeert Marco met de website over te brengen. Niet alleen op andere veteranen, maar vooral dus op burgers. Een van de ideeën die we dan hebben is eigenlijk over actuele onderwerpen dan eens een keer een burger met echt totaal geen enkele militaire achtergrond, met alleen maar zijn nieuwsgierigheid, te koppelen aan een veteraan en die een gesprek te laten hebben. Inmiddels werkt een team van 11 mensen aan de website, die ondertussen bijna 6000 volgers heeft. Een volgend doel heeft Marco inmiddels ook. Het zou wel heel gaaf lijken om inderdaad een festival ooit te realiseren dat echt gewoon draait om de trotse veteranen. En ja, of dat realistisch is, ja, dat moet ooit blijken of niet. De scholen zijn weer begonnen en dat geldt ook voor het politieke leven in Zeeland. Onze politieke redactie blikt vooruit op wat een druk jaar lijkt te worden. Hoe was je vakantie, Heiko? Goed, wel regenachtig. Ja, veel coronabeperkingen, hè? Ook nog steeds overal. Dus beperkt gebleven tot Costa del Dishoek. Maar we zijn uitgerust. We zijn er klaar voor. Want het belooft een enorm druk politiek jaar te worden. Ja, wat in ieder geval gaat spelen het komende politieke jaar natuurlijk de gemeenteraadsverkiezingen, hè, in maart. En je merkt dat dat nu al een rol speelt. Bijvoorbeeld hier, hè, in Tholen, daar heeft de plaatselijke SGP haar lijsttrekker voor die gemeenteraadsverkiezingen al bekendgemaakt. De huidige SGP-wethouder Peter Hoek. Ja, en wat je ook zult gaan merken is dat partijen zich zullen willen profileren binnen grote dossiers. Bijvoorbeeld als het gaat om de overlast van toeristen. En wat gaan de formatieonderhandelingen betekenen voor de lokale fracties? Bijvoorbeeld die van het CDA. Wel meeformeren, niet meeformeren? Ja, wat er in Den Haag gebeurt, dat heeft altijd zijn weerslag op gemeenteraadsverkiezingen. Naast die verkiezingen is ook PFAS een woord wat we het komend jaar vaak gaan horen. Bezorgde bestuurders in Zeeland zijn met Vlaanderen en Den Haag in gesprek over deze kankerverwekkende stoffen in de Westerschelde, die grotendeels afkomstig lijken uit Antwerpen. Omwonenden wachten het een beetje gelaten af, zoals de sportvissers op de Westerschelde. Ik denk dat de meeste mensen er niet echt mee bezig zijn. Dat ze te druk bezig zijn met werken, huisje, tuintje, boompje. Is wel een bespreekbaar onderwerp, maar ze zijn er niet echt heel hard mee bezig. En u bent ook niet bang voor de toekomst dat het gevolgen gaat hebben voor het vissen op de Westerschelde of voor potentiële klanten? Niet echt. Ik denk als ze er echt vlug bij zijn dat ze wel iets kunnen ondernemen, ondanks dat het een stof is die niet direct eruit te halen is. Maar door het zoveel mogelijk te beperken, dat ze op die manier wel die waardes naar beneden kunnen halen. PFAS, het milieu, daar gaan we toch heel veel over horen, denk ik, het komende jaar. Hè? Bijvoorbeeld de komst van waterstoffabrieken naar onze provincie. Ja, absoluut. En de groene energie natuurlijk. De gemeente Borselen, waar we nu zijn, krijgt een tweede hoogspanningsstation om windparken op zee aan te sluiten, zoals IJmuiden-Ver. Ja, en dan zie je dan, denk ik, dat je heel veel nog van die grote witte palen in het landschap krijgt. Ik denk niet dat iedereen daar blij mee is. Nee, precies. De dorpsraden bijvoorbeeld, die zijn erg tegen. Die willen gecompenseerd worden met groen. Deze groenstrook willen ze bijvoorbeeld helemaal doortrekken om de industrie wat weg te werken. Daarover gaan ze onderhandelen de komende maand. Dan het andere thema, hè, waar we het ook over zouden hebben. Vervoer in de provincie Zeeland. Nou, auto's komen langs natuurlijk. Wegen, wandelpaden, Westerschelde-tunnel. Precies, groot thema. Ligt op tafel, op de onderhandelingstafel van de formatie. Daar is het wachten op. Maar daar hoop je toch op, iets van loskomen. Zeker weten. We hebben natuurlijk niet alles kunnen noemen. Maar dat het een druk en interessant politiek jaar gaat worden, dat is zeker. Aan de slag. Het was opnieuw een prachtige dag met rustig weer en het was ook warm vanwege de aangename zuidoostenwind. Morgenochtend dan wat nattigheid, maar morgenmiddag zijn er weer volop zonnige perioden, met name aan zee. Maar dan is er ook wel kans op onweer.
De dagen daarna wordt het weer er overigens niet beter op. Dus nog maar gauw even genieten van deze laatste warme dagen. Ik wens u nog een hele fijne avond.